Beste kijkers van RTV Scheldemond. We zijn hier in Oostburg, in het Ledertheater in Oostburg. En vandaag, op 5 april 2023, wordt de cultuurprijs uitgereikt van de Lions van het jaar 2022. Veel plezier! We zijn nu binnen in de foyer van het Ledertheater. En naast mij staan twee zeer jonge muzikanten. En die gaan zich nu even aan u voorstellen. Met wie heb ik het genoegen? Hi, ik ben Nienke. Ik ben 18 jaar oud en ik kom uit Landswaarde. En ik ben samen met mijn vriendje muzikant. Wij spelen nummers zelf geschreven door mijn vriendje. Dus, ja. Oké, nou en dan de naam van je vriendje? Ik ben Jaan Epping, ik schrijf de muziek en ik ben heel blij dat ik dat samen met mijn vriendin mag zingen, met Nienke. Nou, we hebben ons best gedaan om hier jullie voor het voetlicht te krijgen en het is gelukt. Nienke, wat vind je daar nou van? Heel erg leuk, ja. Het is gewoon een hele leuke kans om hier als jonge muzikant, zeker als Zeeuwse jonge muzikant, hier gewoon te kunnen staan en gewoon ons ding kunnen doen. Het is gewoon echt heel leuk. Cultuur. Cultuur is voor tevredenen en leeuwen. Maar ja, wat is cultuur nog in dit land? Een persberichtje in de ochtendkrant? Goedenavond allemaal. Van harte welkom namens Lions Club Zeeuws-Vlaanderen. Peter en mijn naam is Carolien. Wij praten jullie de avond een beetje door over alle cultuuraanmeldingen die we gehad hebben. We zijn vanavond aanwezig met de genomineerden, de oud-winnaars, een aantal. Er is een muzikale omlijsting die u al gehoord hebt in de foyer. We hebben de stadsdichters. 15 genomineerden. We kunnen niet genoeg benadrukken. Iedereen die iets betekent op cultuur in Zeeuws-Vlaanderen, lokaal, klein, groot, kan deelnemen aan deze activiteit. Mogen wij een applaus voor de burgemeester krijgen? Waar een klein dorpje groot in kan zijn. Dat is het juryrapport en u raadt het al, u heeft het al geraden. Het is de Stichting Hervormde Kerk van Waterland Kerkje, ofwel het kerkje van Waterland Kerkje. Een groot genoegen om jullie de prijs te mogen overhandigen en het mooie bedrag namens de Lions, wat jullie mee kunnen nemen naar Waterland Kerkje. Van harte proficiat. Nou mensen, we gaan toe naar de tweede uitreiking. Lions Zeeuws-Vlaanderen is verheugd om
de Cultuurprijs 2022 toe te kennen aan het Factory Festival en hoopt dat bezoekers en deelnemers dankzij deze organisatie van veel mooie culturele momenten in SAS van Gent kunnen en zullen blijven genieten. De winnaar is Factory Festival SAS van Gent. Ik begin met een handje te geven. Van harte gefeliciteerd. Ja, ook van harte gefeliciteerd. Ook voor jullie een hele mooie prijs. Ik denk dat die, zeker vanuit het uitgangspunt dat jullie een gratis toegankelijk festival willen neerzetten, ja, dan zijn dit soort bijdragen natuurlijk heel erg welkom. Maar dan de oorkonde. De bril. Lions Oost-Vlaanderen Cultuurprijs 2022-2023 juryrapport winnaar Oost. De jury heeft besloten de Cultuurprijs 2022-2023 voor de regio Oost toe te kennen aan het Volkstheater de Scheldegalm. Ja, en dan de cheque. Het zal wellicht geen verrassing zijn wat het getal is wat erop staat, maar ik denk dat die dik verdiend is. Jullie hebben dit dik verdiend. Hier de oorkonde en de €2000. Proficiat. We hebben ook aanvullingsprijzen. En zoals we net aangaven, het zijn close finishes in zeg maar, de keuzes die we dan als commissie maken. En dan gaat het ook niet altijd om goed en slecht. Dat is het namelijk niet. Het is altijd goed. Maar we hopen wel dat zeg maar, door een aantal mensen een aanmoedigingsprijs te geven, ook per gemeente, dat die toch gestimuleerd worden om ook volgend jaar weer deel te nemen om in aanmerking te komen voor de prijs. En daarnaast zich verder te ontwikkelen. En ik wil tot slot nog even benadrukken, de prijs, het deelnemen aan deze prijs is voor iedereen die iets betekent op cultureel gebied in Zuid-Vlaanderen toegankelijk. Het gaat niet alleen om muziek, zelfs de stadsdichters zeiden het is veel muziek, dat is ook prima. Maar er zijn ook andere vormen van kunstuiting en cultuur. Carolien, de aanmoedigingsprijzen, Ja, wie zijn dat? voor West zijn dat de plattelanders. Gefeliciteerd. De aanmoedigingsprijs is een doos met lokale producten. Weet je, de brug naar lokale cultuur, lokale producten. En die wil ik bij deze neer voor jullie geven. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Is dat het Oorlogsmuseum? Eigenlijk ga ik nu hetzelfde vertellen, mensen. Het is een blijk van waardering. En ook zeg maar, een motivatie om vooral mee te blijven doen en door te gaan met die zaken. Zeker op het gebied waar jullie ook actief op zijn om daarmee door te gaan. Maar het verhaal wat jullie vertellen, is natuurlijk een verhaal wat we niet mogen vergeten. Alsjeblieft. We gaan afronden. En om af te ronden wil ik in ieder geval even aan onze muzikanten vragen, van, zeg maar, die hier ons ontvangen hebben in de foyer. Hartstikke bedankt dat jullie er waren. Het was echt heel leuk. Ja, we vonden het ook heel leuk. En om jullie een presentje te geven voor jullie aanwezigheid, ook maar een muzikaal cadeautje bedacht. Dus kom vast goed. Hartstikke bedankt. En we hopen zo dadelijk nog even. Het begin gaat als volgt. De zaken die het leven zinvol maken, de grote kersen op een slagroomtaart. De grote kersen op een slagroomtaart, sorry. Smaakmakers met een creatieve hoedanigheid om Zeeuws-Vlaanderen op de culturele kaart te zetten. Om Zeeuws-Vlaanderen op de culturele kaart te zetten, is geen pen of moeite ons te veel. Hoor ik daar de loftrompetten? Hoor ik daar de loftrompetten? Laat euforie en deceptie gezellig op de afterparty een boom opzetten. Mensen, dit was het.
Soms is dat apotheose, maar nu kan ik jullie aanbevelen om even naar de foyer te gaan voor een lekker drankje en een muzikale omlijsting. Dankjewel allemaal.